Welkom voor nieuwe updates uit Sociale Medialand. Misschien wil je het anders, maar ik kan niet anders dan TikTok opnieuw de hoofdrol geven. Ook Emmanuel Macron en Elodie Rupo zijn gestart op TikTok de voorbije week. Check even hun accounts en doe wat inspiratie op, want op die manier bereiken zij meteen heel veel mensen, vooral in de jongere doelgroep. Emmanuel Macron heeft bijvoorbeeld één video gepost waarbij hij rechtstreeks bevolking toespreekt. Nu staat de teller op meer dan 600.000 volgers, meer dan 1 miljoen likes, meer dan 8 miljoen views. Indrukwekkend hoe viraal zijn video aan het gaan is. Bij Elodie Rupo zien we een verwerking van videomateriaal op TikTok. Ook wel een best originele manier om daarmee aan de slag te gaan en meteen ook daar de jongere doelgroep te gaan bereiken. Ook andere politici gingen hen voor, maar we zien dus nu wel een toename van het gebruik van TikTok. Ben je benieuwd wat de professionele mogelijkheden zijn van het kanaal en hoe je ook die knopjes moet gaan bedienen? Dan hebben wij nu een nieuw format, 60 minuten video leertraining online, waarbij je kunt leren wat de mogelijkheden zijn van TikTok, inspiratie van andere accounts, maar ook how-to video's krijg je bonus ter beschikking om misschien ook wat te leren TikTokken. Zeker een aanrader als je deze zomer even 60 minuten tijd hebt, tot eind juli kan je daarvoor inschrijven. Als je op toeristische uitstapjes gaat in Vlaanderen, kom je misschien ook wel in Brugge, Knokke of Oostende. En daar zal je zien dat ze interactiviteit stimuleren op wandel- en fietsroutes met sociale media. Via Instagram, via TikTok en via LinkedIn kan je opdrachten gaan doen en in interactie gaan en op sociale media dus ook die post gaan verspreiden. Check de link naar onze blog en daar kan je die accounts ook terugvinden om wat inspiratie op te doen. De laatste update gaat over LinkedIn. Je hebt het misschien al gezien, een nieuw audio tekentje staat bij de naam van het profiel. Daar kan je een audiobestand gaan toevoegen, zodat mensen jouw naam correct kunnen uitspreken. Dus een nieuwe leuke feature op LinkedIn. Ziezo, het is zomer, geniet ervan en heel graag tot de volgende keer.